Deze aflevering van Praten met Dellefsen is mede mogelijk gemaakt door Quavita Watervitalisering. Gegarandeerd tevreden klanten, mensen, dieren en planten. Dames en heren, ik krijg heel veel vragen over hoe ik zo gezond nu al 450 jaar ben. En het is eigenlijk een kwestie van duurzaam leven. En omdat u waarschijnlijk van mij dat niet alleen aanneemt, ben ik hier in gesprek met de voorzitter van Duurzaam Hoornhorst. Dat is een man die ook in dagelijks leven, dacht ik, veel met duurzaamheid doet. Dus ik denk, laat ik die nou eens aan het woord laten, zodat u ook eens van een ander hoort hoe u echt duurzaam kan leven. Toch, Timo Veen? Ja, heel graag. Ja? Ja, nou, welkom. Jij bent de voorzitter van Duurzaam Hoornhorst, een hele actieve, bekende club in onze gemeente Dalfsen. Jullie hebben prachtige prijzen gewonnen. Klopt. Zowel bij de provincie, en dat heeft ook heel veel geld opgeleverd, hebben we allemaal gelezen. Ja. Als recent dacht ik nog weer een mooie ereprijs, als landelijk, zeg het eens. De Dorpsvernieuwingsprijs. De Dorpsvernieuwingsprijs. Dat is een landelijke prijs die wij gewonnen hebben, waarbij we hebben laten zien dat we ook projecten gerealiseerd hebben. Er zijn heel veel dorpen, wijken, stadsdelen die plannen hebben om duurzaam te worden. En om het dorp te vernieuwen of de wijk te vernieuwen. En wij hebben het ook echt gerealiseerd. En dat was ook vooral een belangrijk argument voor de jury, voor de vakjury, om ons die prijs te geven. Het is inderdaad een eer. We zijn nu landelijk, het is een landelijke prijs, de Dorpsvernieuwingsprijs. We mogen volgend jaar naar Hongarije om daar Nederland te vertegenwoordigen in de Europese verkiezing. Oh, wat leuk. Ja, dat is ook ontzettend leuk. Ja. En er zit ook nog een klein geldbedrag aan vast. En wat we dan weer vervolgens in ons dorp gaan investeren. Hoornhorst gaat Nederland vertegenwoordigen in Hongarije. Op een Europese duurzaamheidsbeurs, mag ik dat zo noemen? Ja, het is, zo mag je dat zeker noemen. Het is een ook weer daar is weer een verkiezing waar, weet ik nog niet zeker, maar een aantal Europese landen vertegenwoordigd zijn. Dus elk land wordt vertegenwoordigd door een dorp die bijzondere dingen heeft gedaan. En wij vertegenwoordigen Nederland. En ik schat dat daar 10, 12 landen aan meedoen. Erg leuk. Erg leuk, precies. Want Duurzaam Hoornhorst, voor de mensen die niet zo goed weten wat er aan de hand is. Wil je heel kort even vertellen wanneer Duurzaam Hoornhorst begonnen is en wat dat eigenlijk inhoudt? Ja, container. Als container. Eigenlijk, dus als we teruggaan in de tijd, speelt het vraagstuk van hoe houden we Hoornhorst leefbaar. En later hebben we daar duurzaam van gemaakt. Omdat we merkten dat dat makkelijker wekte, noem ik het maar. Omdat het makkelijker vertelde. Ja. Maar van oorsprong gaat het eigenlijk over leefbaarheid. En wat er speelde in Hoornhorst, dan praten we over 2008, 2009, is dat er een aantal, ik noem het maar bedreigingen, dat is misschien wat groot, maar er een aantal bedreigingen op het dorp zaten waar een aantal initiatiefnemers, ik ben één van de initiatiefnemers, maar we zijn van oorsprong met z'n drieën, Evertjan Hof, Antje Kimba en ik, hebben toen een plan bedacht van hoe kunnen we Hoornhorst leefbaar houden. Dus hoe kunnen we ervoor zorgen dat de exploitatie van het dorp naar beneden gaat voor de sociale voorzieningen. Dus bijvoorbeeld hier de botstal waar we zitten, waar de voetbal en de tafeltennis en de gymzaal nu gevestigd is. Want hoe kunnen we nu zorgen dat de exploitatie naar beneden gaat? De exploitatie, dat is? De energierekening bijvoorbeeld. Dus de maandelijkse kosten die je betaalt om het gebouw of de voorziening in kosten te drukken. En hebben vooral gekeken naar de openbare gebouwen. Dus dat is de potstal, dat is de school, dat is de kerk, dat is Kappers. Kappers is bij ons café en restaurant. We hebben maar één café en restaurant. Dus daar zijn we ook hartstikke zuinig op dat kan blijven bestaan. Wat bij ons speelt is dat we zeggen, als die voorzieningen verdwijnen uit het dorp, als de school verdwijnt, voetbalvereniging verdwijnt of Kappers, zeg maar, het café verdwijnt, dan wordt het wel een heel stil dorp. En ze zijn een beetje bang voor die Franse taferelen wat je ziet, hè? Dus het platteland, dus de bakker verdwijnt en de school verdwijnt en de rijke Nederlanders kopen daar een tweede huis. En, dan ben je de kern van het dorp kwijt, dan ben je de leefbaarheid kwijt en daar is het bij ons begonnen. Ja, dus eigenlijk is het een soort uit de crisis geboren, van je had geen winkel meer, je ziet het leegloop. Ja. Ik merk ook dat ik nu wat bedreigingen zo noem. En het is ook nog wel kijken naar de kansen. Dus inderdaad, de crisis was er nog niet. De school was nog niet gesloten. Nee. Maar wel dat we zeggen, als we vooruitkijken richting 2025, later hebben we naar 2050 gekeken, dan zou dat best maar eens kunnen gaan gebeuren. En om daarop te anticiperen, om daarop vooruit te kijken, hebben we gezegd, wat kunnen wij zelf doen? Zonder altijd naar de ander te kijken, naar de overheid, naar bedrijven. Wat kunnen wij als inwoners zelf doen? Om dat dorp leefbaar te houden.
belangrijk exploitatie verlagen, dus de kosten drukken. Dat geldt voor die openbare gebouwen, maar dat geldt natuurlijk ook voor ons als inwoners. Als wij onze energierekening of de waterrekening of op een andere manier mobiliteit, misschien hebben we daar straks ook nog wel even over spreken, over de dorpse deelauto. Als we die kosten kunnen verlagen, dan is het aantrekkelijker en dan kun je, om in de dorp te blijven wonen en kun je makkelijker in het verenigingsleven blijven meedoen. En kun je nu dan stellen dat het in Honors goedkoper wonen is dan in de omliggende dorp? Ja. Dat was jullie doel. Ja, dat is wel een hele goede. Nou ja, uiteindelijk denk ik dat zeg maar, het niet duurder is. Laat ik het nou omdraaien. Ik denk dat het niet duurder is. En of je nu kunt stellen van is het nu goedkoper, dat vind ik wel ingewikkelder. Zelfde vraag zou kunnen zijn van, staan hier nou minder huizen te koop ten opzichte van, want is het nu zo aantrekkelijk hè, dat een huis, ja. Dat mensen heel snel hier komen. Nou, dat zie ik ook nog niet. Dus ik zie hier ook huizen te koop staan, ik zie ook dat er huizen verkocht worden. Ik zie wel dat zeg maar, wat ook een doel was van Duurzaam Honhorst, is dat de jongeren ook langer in ons eigen dorp blijven. Ja. Dus er is voor jongeren is huisvesting gekomen. Huur, maar ook koop. Ja. Kopere koopwoningen. Heeft de gemeente ook wel in meegewerkt om dat te kunnen realiseren op de S-akkers, dat is een uitbreiding, een wijkje in ja. Honhorst, hè, allemaal op de schaal van Honhorst. Ja. En wat heel erg belangrijk is voor die leeftijd, is dat de jongeren ook in het dorp blijven. Dus dat die trainen bij de voetbal en daar een keer wedstrijd fluiten, dat zij helpen bij het carnaval, het organiseren van andere dingen in het dorp. En als die jongeren vertrekken, ja, dat zou dus eigenlijk het begin aan de basis, ja. Daar zijn we nu mee begonnen. Ja. Dus is het goedkope leven, dat zal moeten gaan blijken in de toekomst. Leefbaarheid is, voor zover ik in mijn paar eeuwen leven heb meegemaakt, toch vooral ook een kwestie van met elkaar dingen doen. Hè? Precies. Niet in je eigen huis blijven zitten, maar... Ja. En dat is, voor zover ik dat kan waarnemen, in Honhorst echt... Dat Honhorst staat daar echt in voorop, bij wijze van spreken. Hè? Als hier wat te doen is, dan zie ik ook altijd veel mensen ja. actief ja. samen dingen doen. Ja, dat is ook zo mooi, zeg maar, in uw leven heeft u dat ook kunnen zien, in die 450 jaar, dat het is ook een beetje volgens mij een golf. Dus volgens mij is duurzaamheid ook wat vroeger gewoon was. Misschien een beetje bouwde uitdrukking, maar vroeger keken we ook naar elkaar om. En vroeger keken we ook even bij de buren van, hey, hoe gaat het? En als we dan nog wat voedsel over hadden, dan werd het aan de varkens of aan de koeien gevoerd. In die zin is het ook spaarzaam omgaan met de middelen. Nou, en ik denk... Met de moderniteit van nu, misschien moeten we een nieuw elan geven, maar dat volgens mij ook duurzaam is. Dus het is niet nieuw, het is iets wat we altijd wel kenden, maar we zijn wat vervreemd. We zijn vervreemd van ons voedsel, we zijn vervreemd van onze energie, we zijn vervreemd van ons water, dus we moeten af en toe weer eens terug naar onze basis. Nou heb ik gelezen dat jullie bijvoorbeeld hier in de Potstal, daar gaan we zo even kijken, een dorpskachel hebben. Ja. He, die wordt gevoerd, zou ik maar zeggen, met hout hier van Lente. Ja, ik ga nou, het hout komt uit de omgeving van Honhorst. Ja. Honhorst ja, heeft een mooie omgeving, vinden wij. Er komt veel hout vrij, ja. Onderhoud in de bossen. En we hebben met een aantal landgoeden, daar met het landschap Overijssel een overeenkomst. Dus het hout wat vrijkomt bij normaal onderhoud, dus dat wordt niet extra bomen gekapt, maar wat vrijkomt bij normaal onderhoud, dat naar de kachel gaat in Honhorst, maar via het tussenstation bij Van Lente. Ja. Want wat we bij Van Lente dan doen, daar komt het hout, dus het dakken en zo, die worden gescredded, daar worden brokjes van gemaakt, wordt ook gedroogd. Dus dan hebben we speciale droogmachines, zeg maar. En die worden het hout gedroogd en dat komt er in de kachel. En dan stook je hier de potstal mee en nog meer, dacht ik. Ja, dan stoken we de potstal mee, de douches en de kachel en zo hier in de potstal, maar ook de school. En dat is heel uniek, daar zijn we ook heel trots op, dat de school staat. Ja, daar, 400 meter verderop. Ja. En we hebben een eigen verwarmingsnet in het dorp. Dus we hebben een buis naar de school aangelegd en de school wordt nu verwarmd. En op den duur willen we ook graag de kerk en kappers nog een keer gaan aansluiten. Nou Timo, hier staan we dan bij die kachel waar we het net over hadden. De dorpsdeelkachel, of moet dat... Hoe heet die ook alweer? Dit is onze dorpskachel. Dorpskachel. De dorpshoutkachel. Ja. Dus wat we hier zien is hier achter deze muur, gaan we zo even kijken, daar ligt het hout. Oh ja. En het hout komt hier met de vijzel naar binnen. Ja. Hoort nu wat lawaai, dus hij draait nu dat het hout naar binnen draait. Ja. En dan gaat hier de kachel in. Ja. En dan wordt hier verbrand. En vervolgens wordt er warm water van gemaakt. Ja, in deze buizen
zien dat één is de warmwaterbuis en de ander is zeg maar, de retourleiding. En daar maken we warm water mee waar we een voorraadvat mee vullen. En vervolgens wordt daar de hele potstal mee verwarmd. Dus de sporthal zeg maar, hier en de kantine die hierbij is. Maar ook die school waar we het net over hadden, die 400 meter verderop staat. Ja, dus daar loopt een buis van wat voor diameter moet ik aan denken die naar die school loopt? Ja, dat is ongeveer zo'n buis. Dat is echt een flinker. Ja, er zitten twee buisjes in. Oh. Want hij is natuurlijk heel goed geïsoleerd. Want anders gaan we de aarde opwarmen. Uiteraard. Oh, ja. Hij is ongeveer zo dik. En er zitten twee buisjes in. Een aanvoer en een retour. Oké, ja, de aanvoer van rond 50 of zo, dat is voldoende. Ja. Voor deze school wel. Ja. Dan zie ik daar twee motoren. Ja. Ja, dat zijn motoren van de pijssel die hier achter zit. Want dat is een vrij ingenieus systeem. Het lijkt een houtkachel. Ja. Dus hier achter zit hout en dat hout moet natuurlijk precies in die vijssel komen. Nou, daar helpen die motoren bij, want er zitten allemaal dingen die in draaien. Ja, mooi. Hè? En deze kachel moet ook gemonitord worden, als je het even goed Nederlands uitdrukt. Dus daar wordt ingelogd. Ja. Op afstand kan het bediend worden. Dus als er een storing is, kan die op afstand bekeken worden wat is er aan de hand. En hier zit ook allemaal elektronica in, ja, om dat te regelen. Nou, in het begin. En hier kunnen zelfs twee mensen werken. Is het zo'n ingewikkeld ding, Timo? Nou, zo gezellig is het hier. Dus dat is... Ik moet wel zeggen, er zit wel een beetje stof op de leuning, dus ja, ik zou toch een beetje opletten of hier wel voldoende gewerkt wordt. Ja, dat is zo goed door de kachel. Dus daar heb ik nog weinig nodig gehad. Ja. Het ziet er prachtig uit. Ja, en dit is de afvoer. Straks kunnen we op het dak wel zien. Dus dan gaat de pijp naar buiten uiteraard, waar de rookgassen op afgevoerd worden. Ja. Is dit nou gewoon een, ik noem het maar een standaard houtkachel, zoals de boeren die tegenwoordig ook hebben? Of is het echt nog weer iets specifieks voor Hoornhorst? Nou, op zich is de kachel is wel standaard, dus die is niet apart voor Hoornhorst gemaakt, maar zeg maar de manier waarop wij dit regelen is wel vrij uniek. Dus zeg maar de regeltechniek hieromheen, dat is wel uniek. Dit is de pijp die naar de school toe gaat, Timo, hè? Ja, dat zijn deze twee, dus dat is de aanvoer en de afvoer. Ja, dus die beide buisjes die houden onze leerlingen warm. Precies, dat klopt. Dat is toch prettig, zeker in deze koude winter. Ja, we hebben een vreselijke winter, ja, dat klopt. Oké, dus hier hebben we de voorraad hout liggen. Ja, precies. Dus hier kan een vrachtwagen komen en die stort hier het hout. We zagen binnen net die twee motoren. Ja. Nou, hier zie je dan die twee vijzels. Ja. Dus die zorgen ervoor als dat hout dat weer naar binnen getrokken wordt en uiteindelijk dat de kachel in gaat. Prachtig. En dat hout dat is allemaal gesnipperd door Van Lente. Klopt, ja. En dat voldoet aan bepaalde eisen die die kachel kan hebben natuurlijk. Hè? Ja, maar je kan er niet zomaar een beetje hout in mitteren. Nee, je kunt niet een stukje boomstam erin gooien. Nee, dat komt niet goed. Dus dat is eigenlijk wel toch een vrij precies proces. Ja. Dus deze houtkachel die heeft een bepaalde hoeveelheid hout nodig, maar ook een bepaalde kwaliteit hout. En dan gaat het vooral om de afmetingen van de stukken hout en ook de droogte van de hout. Dus daar voldoet dit aan. En vandaar dat deze kachel het prima doet. Ja, wat we hier zien is de multisportveld. En ja, dat waren de eerste zonnepanelen in Hoornhorst. Je ziet dat schuine vlak daar. Ja. En daar lagen de eerste zonnepanelen en die wekken de stroom op voor de ledverlichting bij dat sportveldje. Dus dat waren de eerste zonnepanelen op Hoornhorst. Ja. Op Hoornhorst moet ik zeggen, heb ik geleerd. En op 10-10-10, dus dat was een mooie datum, 10 oktober 2010, toen hebben we dat sportpark geopend in Hoornhorst. En heeft Duurzaam Hoornhorst, haar bijdrage van Duurzaam Hoornhorst was dan zeg maar om die zonnepanelen plus die ledverlichting te leveren. Ja. Want jullie hadden 1,5 miljoen euro gewonnen. Klopt. Dus het betekent dat je hier ook een tijdje een beetje als een soort lokale overheidje hebt kunnen subsidies geven, of niet? Ja, dat is een interessante vraag. Iedereen wist jullie toe te vinden, Timo. Kom op. Ja. Wat ons gelukt is, en daar zijn we ook wel heel trots op, is dat we met die 1,5 miljoen euro hebben we 4,8 miljoen euro aan economisch verkeer veroorzaakt. Ja. En dat betekent dat ruim 3 miljoen is op een andere manier in Hoornhorst gekomen. Ja. Dat betekent dat wij inderdaad hele mooie dingen hebben kunnen realiseren, maar dat we het nooit alleen gedaan hebben. Nee, je hebt net als heel veel andere instellingen tegenwoordig doen gedaan, van je gaat zegt in de provincie, als jullie ook 5 ton doen, dan doen wij 1 ton. En dan zegt de provincie, als de gemeente ook meedoet, en uiteindelijk hebben we het waterschap. Precies. En zo komt Jan Splinter door deze koude winter. Ja. Er is een aanhanger gekocht, hè, met de subsidiegelden, een dorpsdeel aanhanger. En er is ook een dorpsdeel auto. Ja. Vertel daar eens wat over, die dorpsdeel auto. Werkt dat nou een beetje? Nou, wat daarachter zit, is in ieder geval het samen delen. Dus kijken we even naar de Arnhemwaard. We zien heel veel mensen in
in het dorp, maar ook in het buitengebied een eigen ademwagen hebben. En eigenlijk, ja, als je kijkt hoeveel die gebruikt wordt, is het eigenlijk te gek. Hè? Dat kun je veel beter samen doen. Ja. Dus die dorpsaanhanger is een beetje de opmaat van kunnen we niet meer dingen samen met elkaar delen. Een dorpscaravan of zo, dat lijkt me ook wel goed. Precies. Nou, er zijn meer wilde ideeën over tafel gekomen. Dus wild. Ik zal, ik durf anderen te noemen, maar ik doe het maar even niet. Maar je kunt met boormachine, met feestenten, met lampjes, je kunt van alles verzinnen waar je elkaar kan helpen. Maar dat kan ook in de diensten zijn. Dus we hebben ook wel het idee gehad van iemand die bij mij bijvoorbeeld de boormachine leent. En die betaalt er geen geld voor, maar die komt bijvoorbeeld bij mij een keer een raampje schilderen. Ja. En zo kun je ook een soort Hoornhorst euro gaan verzinnen. Ja. Waarbij je uiteindelijk ook bij kappers in het café kunt betalen met die Hoornhorst euro. Ja. Is dat een concreet plan of een idee? Het is een idee nog. We hebben wel gekeken. In het buitenland zie je dit idee ook in een aantal dorpen ontstaan. Daar hebben we ook mee gesproken. In Delft is het ook geweest op zijn minst. Hè? Maar dat zit in uw lange geschiedenis? Of, nou, dat is allemaal, ik denk dat ik over 10 jaar terug ga. Oké. Okay. Dat Delft zijn eigen led had. Oké. Okay. Ja. Lokale, economische, nog wat? Transitie. Transitie. Laten we tegenaan lopen, dan kom ik zo terug op die dorpsdeelauto, want dat was wat u vroeg. Zeker. Is dat zeg maar, de schaal van Hoornhorst soms ook te klein daarvoor is. Dus we zijn op een heel ander vlak, hebben we onderzocht om te kijken of we een soort energiecoöperatie kunnen worden, of een energiecoöperatie kunnen worden. Maar dat zijn we ook te klein voor als Hoornhorst. En wat je dan nodig hebt, is dat je schaalvergroting doet. Dat je zegt van nou, dat moet je of op gemeentelijk niveau doen. Zeg ik niet meer dat de gemeente het moet organiseren, maar dat je samen met Dalfsen en met Oud-Leuzen en met Nieuw-Leuzen en met Lemelenveld die schaal iets gaat organiseren. We liggen ook heel dicht bij Wietum en bij Raalte en bij Zwolle, dat je die kant wat opzoekt. En dan geldt denk ik misschien ook wel voor die LED. Ja, hier in Hoornhorst kun je nauwelijks geld uitgeven. Dat is natuurlijk wel heerlijk. Maar ook soms wel lastig. Dus daarom is het ook in ieder geval goedkoop wonen hier in Hoornhorst. Ja. Hè? Dat heb je bereikt. Ja. Je kan hieruit geen geld uitgeven. Je kunt je geld uitgeven. Dus, okay. En daar is de schaal te klein voor. Gaan we naar dorpsdeelauto, want dat was de vraag. Daar zit meer dingen achter. Een heel belangrijk is de sociale kant. Dus wij zien en wij verwachten dat de komende jaar meer mensen moeite hebben om alle rekeningen te kunnen blijven betalen. Dat heeft te maken met krimp, met crisis. Dat we op een andere manier zullen gaan werken, op minder. En dat daardoor waarschijnlijk ook de inkomens anders zijn. Tegelijkertijd zien we ook dat gezinnen, vooral in het buitengebied, dorpjes als Hoornhorst of Oud-Leuzen, vaak twee auto's hebben. Dus één is voor woon-werkverkeer, zeg ik vaak, en die andere is om de kinderen heen en weer te slepen en om boodschappen te doen. Ik chasseer wat. En juist voor dat gebruik van het heen en weer slepen, daar zou je op een andere manier mee om kunnen gaan. Dat is op zich heel kostbaar. Dus je hebt daar die twee auto's voor, en daar zit onderhoud aan, dat zit een keer vervanging enzovoort. Kun je nou niet samen dat doen. Dus vooral om de mobiliteit ook op den duur overeind te houden, hebben we gezegd van nou, we gaan experimenteren met een dorpsdeelauto. Ja. Vooral om de tweede auto gebruik terug te dringen. Eén voor fossiele brandstof, duurzaam, maar vooral ook om mobiel te blijven. Nou, is de dorpsdeelauto nu een onverdeeld succes? Nou, tot op heden mag hij meer gebruikt worden. Dus, tot op heden wordt hij niet zoveel gebruikt, bedoel je? En dat is een andere vraag. Ja, je zit het nog niet in de politiek. Nee, dat niet. Nee. Maar ik het idee is heel goed, alleen het moet nog winnen. Het moet nog wennen. We zien wel dat er steeds meer gezinnen gebruik van maken. Dus, ja. Het geluk wat we gehad hebben, noem ik het maar, de mogelijkheid die we gehad hebben om die auto aan te schaffen. Als die mogelijkheid niet was geweest, was het qua business case of als je kijkt financieel gezond rendement niet haalbaar. Ja. Maar vanwege de mogelijkheid die we hadden, hebben we het kunnen doen. Ben ik ook blij dat we het gedaan hebben. Wordt ook heel veel meegekeken in het land. Van hoe doen jullie dat dan? En hoe werkt dit dan? En er mag meer gebruikt worden. Eens. En wij zien toename in gebruik. Dus er zijn meer gezinnen die het nu gebruiken. We zien ook een zorgboerderij hier in Hoornhorst die hem regelmatig gebruikt. Ja. Je gaat één keer de week naar Raalte naar de markt, waar oudere mensen mee kunnen. En we zijn bezig nu samen met de provincie en met de gemeente Dalfsen om te kijken hoe kunnen we mobiliteit in Hoornhorst ook op de langere termijn garanderen. De bus die hier nog komt, die gaat straks verdwijnen. Dat weten we, dat duurt nog 2 jaar, maar dan gaat die verdwijnen. En dan kun je vasthouden aan het verleden dat je zegt, we hadden altijd een bus, we moeten een bus houden. Nou, dat is niet haalbaar, er wordt ook te weinig voor gebruikt. Dus kijken we nu naar andere mogelijkheden. En daar kan één, misschien moeten we zelfs naar meer dorpsdeelauto's, zou daar een heel belangrijke rol in kunnen vervullen om juist die mobiliteit voor scholieren, dorpstaxi, overeind te houden. Ja. Glasvezel is ook een onderdeel wat ik in jullie programma zag staan. Ja, klopt. Heel belangrijk ook voor TV Delftse.
Ja. Hoe staat het daarmee, Timo? Ik pak hem even in het verleden op. Wat wij zagen in Hoornhorst is dat vooral in het buitengebied eigenlijk geen internet was, of heel slecht. Maar er waren gebieden waar je gewoon geen internet had. Dus dat werkte je met een dongeltje. Het dongeltje van KPN werkte niet, en voor Vodafone dan soms wel of omgekeerd. Dus dat is niet houdbaar. Nee. Kijken we naar een duurzame samenleving, dan zien we ook dat je langer, dat ouderen langer zelfstandig gaan wonen. Dat is wat we met z'n allen willen in Nederland. En we weten ook dat de helft van die ouderen in het buitengebied van Hoornhorst wonen. En dat is ook ergens anders natuurlijk. Dus in andere gebieden, hè. Dat is in Dalfsen, maar natuurlijk ook in het land. Dus we zien dat juist die mensen die langer zelfstandig moeten blijven wonen, omdat we dat met z'n allen willen, de ouderen, dat die voor de helft in het buitengebied wonen, in die kleine kernen. En dat daar snel internet, breedband internet, essentieel is om langer zelfstandig te kunnen wonen. Dan heb je ook domotica, dus dat is een beetje automatisering op afstand, valbeveiliging, contact met huisarts, kinderen, met de wijkverpleegkundigen. En dus daar is het essentieel, wil je een duurzame samenleving om breedband internet te hebben. Maar we hebben natuurlijk ook heel veel ondernemers in het buitengebied. Dat zijn die agrarische ondernemers, dat zijn loonbedrijven, dat zijn MKB's, kleinere MKB's. De grote zit vaak op de industrieterrein, maar er zijn ook een hele hoop ZZP'ers. En die zien we nu allemaal 's morgens in de auto stappen naar Zwolle om in de file op die N35 in Zwolle ergens op een kantoorplek te pakken. En we zeggen, ja, dat is eigenlijk te gek. Eén, vanwege mobiliteit. Ja. Vanwege het, ja, is het dan nodig dat die N35 opgeknapt wordt voor die paar autootjes die dan af en toe achter elkaar staan. Dus je kunt veel beter investeren in goed internet. Nou, dat hebben we in de eerste fase gedaan in Hoornhorst, waarbij iedereen nu wel internet heeft, ook in het buitengebied. Alleen die snelheden die zijn niet toereikend voor de komende jaren. Er is wel wat aan glasvezel gedaan, maar nog niet tot binnen. Precies. We zijn tot op straatkastniveau gegaan. En we gaan nu, samen trekken we op met de andere kernen in Dalfsen en ook met Ommen. Daar is ook die schaal van belang. Hè, wat we net over de LED hadden, geldt ook hier dat schaalgrootte van belang is. En nu samen met Dalfsen en Ommen hebben we een plan gemaakt. En zijn we nu zover dat we heel binnenkort met een vraagbundeling gaan beginnen. Dat mensen gaan enthousiasmeren, vragen van, wilt u overstappen, wilt u naar glasvezel. En dan komt de glasvezel tot in de woning, tot in de boerderij. Ja, dat is gewoon een uniek. Qua kosten, tientje per maand betaal je daarvoor, bovenop je abonnement. Mensen zijn vaak goedkoper uit dan de huidige abonnementen die ze hebben voor telefoon en voor internet en voor televisie. En toekomstbestendig. Als ik het goed begrijp, het ligt nu al in het buitengebied een stuk glasvezel, mede dankzij de inspanningen van jullie. Ja. En in de tweede fase gaan we nu van die kastjes naar de woningen. Klopt. Mits mensen, vraagbundeling noem je dat, ja, massaal, althans er moet een bepaalde massa zijn, ja zeggen, ik doe mee. Klopt. Daar komt het op neer. Dat is een hele goede. En dat komt binnenkort, komt er een brief bij de mensen in de bus? Ja. Begrijp je dat goed? Voorjaar 2016 gaan wij naar de mensen toe. Voorjaar 2016 krijgt het hele buitengebied of werken we toch nog in de kom? Nee. Buitengebied. Buitengebied. Dus iedereen in het buitengebied van gemeente Dalfsen, exclusief het gebied van Nieuw-Leutse Synergie. Nieuw-Leutse Synergie heeft haar eigen project om tot glasvezel te komen. Ja. Maar dan het hele gebied, inclusief Ommen, die krijgt een brief op de mat. En dan geldt het voor de mensen buiten de kern. Anders geformuleerd. Mensen die nu Ziggo hebben, kabel-tv, of rechtfiber met glasvezel, en dat is de kern Leeuwendeveld Dalfsen in de gemeente Dalfsen, die doen niet mee in dit project. Want die hebben al breedband internet. Ja. Het gaat vooral voor de mensen die nog geen beschikking hebben over breedband internet. Nou, maar het buitengebied, dat gaat daar massaal aan meedoen. Dat kunnen we toch wel verwachten. Ja, dat verwacht ik ook. Want de kosten zijn eigenlijk hetzelfde, dus het kost je niet extra geld. Nee. Dus, en iedereen wil toch tegenwoordig internet, want er is natuurlijk een benadering vanuit de wat zorgelijke kant, letterlijk. Ja. Maar er is gewoon ook een hele leuke kant aan internet. Die ook oudere mensen steeds meer willen gaan meemaken, toch? Ik ben er natuurlijk dit filmpje straks ook in het buitengebied kunnen kijken. Zo is dat. Ja. Nog even één punt over die zorg, nu we dat toch dat woord noemen. Dat zag ik ook op jullie website staan, dat je ook iets met de zorg wil. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen, Timo? Ja, ik noemde net de jongeren. Dus we hebben wij nadachten over duurzaam Hoornhorst en over leefbaar Hoornhorst en over hoe willen wij hier in 2050 zeg maar, leven met elkaar. Ja. En dan zagen we twee gaten in, als ik het mag noemen, in de opbouw van het dorp. Dus één is die jongeren, net genoemd, die zagen we vertrekken omdat daar geen geschikte woonruimte voor was.
En twee, aan de oudere kant. Want wat we daar zien, is dat mensen die nog zelfstandig kunnen wonen in bejaardenwoningen, dat die nog in Honas wonen. Maar als je wat meer hulp nodig hebt, ja, dan is er in Honas geen ruimte voor die mensen. Nee. Nou, dat vinden we ook pijnlijk. Ja. We zeggen, nou, eigenlijk moet je hier geboren kunnen worden en dood kunnen gaan. En in die hele periode ertussen zou je in Honas, als je wil, kunnen leven. Nou, en op dit oudere gebied hebben we twee grote plannen. Eén is komen tot geschikte huisvesting. Dus dat je geschikte huisvesting hebt waar je ook, als je wat meer hulp nodig hebt, toch kan blijven wonen. Dat is aanpasbaar wonen, zoals de gemeentes dat doen? Ja, dat is wonen met hulp. En dat is niet een verzorgingstehuis. Dat is op de schaal van Honorst niet haalbaar. Dus als je continu 24 uur per dag hulp nodig hebt, dan kan. Geen zorgcentrum? Geen zorgcentrum, maar wel zelfstandig wonen waar het gemakkelijk is. Waar je wat hulp kan krijgen vanuit mantelzorg. Waar mensen wat naar elkaar omkijken. Maar wat is dat? Noem je dat concreet? Waar hebben we het dan over? Dan hebben we het over appartementen. Appartementen? Bijvoorbeeld waar geen tuinonderhoud meer is. Waar wel iets van een gezamenlijke keuken in zou kunnen zitten. Of via een soort tafeltje-dekjesysteem. En waar zeg maar een soort wijkverpleegkundige met wat een hogere frequentie voorbij kan komen. Dan wanneer je in het buitengebied woont of zelfstandig woont. Ja. Is dat een concreet plan? Omdat jullie nu appartementen samen met een corporatie in Honorst gaan bouwen? Ja, dat was het. Het was heel concreet. We hadden een plan. De tuin naast de pastorie, dus de kerk, daarnaast staat de pastorie en daarna staat de tuin. Daar was heel concreet een plan met de kerk, met Duurzaam Honorst, met plaatselijk belang en met de woningbouwvereniging Vechthorst. Daar was een intentieverklaring getekend en die heeft Vechthorst teruggetrokken. Waarom? Doordat het op dit moment met een herbezinning, noem ik het maar, strategische heroriëntatie, geef ik mooie woorden, nu even niet past. Maar is er wel voldoende belangstelling, kan de exploitatie van zo'n appartement rondkomen in Honorst, of moet daar toch subsidie geld bij? Ja, volgens mij kan het rondkomen, want het belangrijkste is, en daar heeft de woningbouwvereniging natuurlijk heel veel verstand van, is dat je een appartementencomplex bouwt en dat je daar een bepaalde huur voor vraagt en daar komt die exploitatie rond. De belangrijkste zorg voor de woningbouwvereniging is de voldoende vraag naar, dus gaan we niet bouwen voor leegstand. Dat is ook hartstikke terecht, dus laat dat ook helder zijn. En daar is onderzoek gedaan in Honorst en daar is ruime belangstelling. Ruime belangstelling, ja. Vandaar dat wij. Dus als Vechthorst echt niet zou willen of kunnen, dan is een andere woningbouwvereniging waarschijnlijk wel in. Ja, en daar zijn we nu ook mee aan het onderzoeken. Dus we zijn of kijken met een andere woningbouwvereniging of met particuliere investeerders. Okay. Dus dat is nu het plan wat nu loopt. Dus dat was één, Timo, dat is de bouw van woningen. Klopt. Twee is dat we een dorpshuiskamer hebben gerealiseerd. Dus vooruitlopend op de bouw van het appartementencomplex hebben we in de kern van Honorst, naast de pastorie, deels in de pastorie, hebben we een dorpshuiskamer gerealiseerd. Ja. En dat is een dorpshuiskamer, waar oudere mensen samen kunnen komen om koffie te drinken. Daar moeten we eigenlijk even kijken. Precies. Dat kunnen we doen. Dat lijkt me een goed plan. Nou, kom. Nou, dus we hadden net over de bouwen van die appartementencomplex. Nou, wat voorzien is dat deze tuin daarvoor gebruikt gaat worden. Ja. Grenst gelijk aan de bejaardenwoning die Honorst kent. Ja. De Tempelhof, zoals we dat noemen. Ja. Ook is bekend dat over een aantal jaren dat een keer gerenoveerd gaat worden. We zeggen, nou, als we hier nu een appartementencomplex hebben, met hier de dorpshuiskamer, hier de voormalige pastorie, of de huidige pastorie, maar wordt niet meer als pastorie gebruikt. En daar is de kerk voornemens om twee appartementen ook in te gaan bouwen. Dus dan hebben we hier een fantastisch ouderenhuisvestingslocatie. Dus in het centrum van het dorp. Ja. Vlak bij alle voorzieningen die er dan nog zijn. Die appartementencomplex, twee appartementen in de pastorie. En dan precies in het midden de dorpshuiskamer waar oudere mensen elkaar kunnen ontmoeten. Ja. Nou, zijn dit ook allemaal dingen die plaatselijk belang Honorst bezighouden? Zijn jullie nou broertje en zusje of hoe werkt dat? Of loop je elkaar in de weg? Nee, we werken allemaal samen voor Honorst. Dus dat is niet plaatselijk belang en duurzaam Honorst. Nee, we hebben allemaal dezelfde droom om een leefbare Honorst te hebben. Ja, dus geen onderlinge kinderzinnen of zoiets van dat is ons terrein, daar moet je afblijven. Nee. Daar is volop zijn we samen bezig om te kijken wat samen goed is voor Honorst. Dit is de dorpshuiskamer. Is die helemaal nieuw gebouwd, Timo? Of is het een bestaande, of is het pandje wat aangepast is? Nee, het is nieuw gebouwd. Je kunt ook zien, hier is hij naar buiten gehaald. Ja. Dus deels zit hij in de oude pastorie. En hier is een stuk bij aangebouwd. En die hebben we 2014 is dat gereed gekomen. Ook met geld van Stichting Duurzaam Honorst? Ja, met geld van Duurzaam Honorst en ook deels met geld van de kerk. Ja, wel leuk dat de kerk daar wel geld is tegen. En
En de gemeente, sorry, de gemeente heeft ook nog bijgedragen. Ja, er zijn drie. Ja, de kerk, de bewoners en de gemeente hebben bijgedragen. Ja, dit is echt een project waar kerk en staat weer bijeenkomen. Ja. Ja. Nou, Timo de Bo dan in de dorpshuiskamer. Het is hier een gezellige boel, althans. De cake is er wat op. Maar hij kreeg toch net meteen al een mooie bakje koffie aan de burner hier. En die wordt vers gezet. Ja. Zitten jullie hier elke dag zo'n beetje de hele... Elke vrijdag. Ja? Hoeven jullie niet te werken dan of zo? Nee, doen niet meer. Ja, Timo die zei net, het is hier zo goedkoop wonen door al die energiebesparing. Ja. Dat mensen die hoeven niet meer te werken hier. Het leven is hier heel goedkoop. Ja. Maar jullie zitten hier gezellig. Is dit een vaste vrijdagochtend of is het elke... Vaste altijd op vrijdag? Ja. Of ook op andere ochtenden wel? Nee, alleen vrijdag. Alleen vrijdag? Ja. Dan gaan we half tien uur gymnastiek doen waar je dan komt. Gymnastiek? Ja. Hebben jullie gymnastiek dan? Ja. Ja. Oh, je wilt doen spierballen van Lonzi. Ja. De goed getrainde spierballen. Oh, dus jullie komen allemaal van de gymclub? Nee. Niet. Oh, jullie niet? Je komt gewoon voor de gezelligheid. Ik kom van kerkhof af. Kerkhof. Oh, vrijwilliger op kerkhof. Ja, dit is ook een goede plek voor vrijwilligers. Om alles is vrijwillig hier, zeg. Hey. Ja, ik ben ook niet met zo'n menu, zeg. Hier heeft een heleboel mannen onder u, maar niet werken, denk ik. Nee, die zeggen ook niks meer. Ja. Maar die mevrouw zei, het is hier altijd heel veel vrijwilligers. Ja. En jullie, ja. Maar jullie komen hier primair voor de gymnastiek. Of ook voor de gezelligheid gewoon. Ik kom als gymnastiek afroep, mis. Ja. Ja. Ik kom meer voor de koffie als voor de gymnastiek. Ja. Maar dat is de gezelligheid. Maar er is toch elke dag lust, hè, dorpshuiskamer? Nee, of heb ik het mis? Alleen op vrijdag? Ja. Van mijn oom is het wat te weinig benut. Ja, is dat niet van te duur voor dat het benut was? Ja. Hoe komt het dan? Ja, weet ik niet of er activiteiten niet. Is er wel belangstelling? Zou jullie wel vaker willen dan op. Het was niet op jaar. Het moet ook zo werken. Straks de nieuwe seniorenwoning, klopt. Een klein kamertje hier. Dat was toch zin. Hier stond een appartement naar boven. Ja. En dan was die dorpshuiskamer. Nou ja, gezamenlijk koffie drinken met elkaar. Maar dat ik. Dat heb ik net begrepen van Timo, de plan is nog niet weg. Dat heeft wat vertraging. Maar dat heeft wat vertraging tot 5 jaar. Dat is allemaal niet meer rekening mee. Oh, zo wel. Nee hoor. Maar ik ben niet meer. Oh, jullie maken hoe zorg je nog meer mee? Ja, wie maken niet meer mee. Jawel. Dan moet ik zien of verder als de kloor is hier. Wat een pessimist. Ja, dat vind ik ook niet. Optimistisch leven. Ja, mensen worden tegenwoordig 100 en je krijgt heel goede zorg hier. Ooit komt het goed. Maar ik bedoel, waarom, de kernvraag is van mij, waarom is dit dan gewoon niet ook op woensdag en donderdag los? Oké, bij de kerkbestuur vooral. Het kerkbestuur die heeft een sleutel? Ik denk dat het op dorps duurzaam wonen valt, hè? Of niet? Ja. Nou, Timo. Ja. Wat vind jij ervan? Nou, ik vind elke dag open, dus dat is prima. Ja. En het is nu gekeken van, nou, is het voldoende belangstelling? We beginnen op de vrijdagochtend met het idee om uit te gaan bouwen. Dus om wat meer te gaan doen. Maar ook om meer activiteiten te doen. Dus bijvoorbeeld een keer samen eten koken. Dus vandaar ook dat er hier een keuken in zit. Ja. Samen eten. Samen eten. Dat zal maar prima kunnen. Kappers die heeft ook iets op dinsdag. Ja, van welzijn ouderen. Ja. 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 Oh, oké, dus op dinsdag dan zitten jullie al onder de pannen, zeg maar. Ja. Wat de kunst is dat zeg maar vanuit het cultuurhuisgedachte, dus en de potstal en kappers en hier in de dorpshuiskamer, maar ook de school, dat gaat samenwerken en dat er zeg maar ook gezamenlijke programmering, hè, dat kijken van wie doet op welk moment wat, om ook geen concurrentie te gaan krijgen in het dorp. Dat je zegt van nou, het is al niet zo'n groot dorp, en als nou ook iedereen nog zijn eigen feestjes gaat organiseren om dat goed op elkaar af te stemmen. Nou, en daar is nu de stap bij cultuurhuis om dat voor elkaar te gaan krijgen. Dus hier nu de start op de vrijdagochtend, om zeg maar, in ieder geval altijd open te zijn. Ook met de kerstnacht, dat er dan hier samengekomen kan worden. Oh, leuk. En om dat verder uit te bouwen. Dus dat is, maar het is vooral ook de behoefte aan de mensen zelf. Als ze vaker willen komen, ja, prima. Maar die behoefte die is er wel, of niet? Nou, ik dacht niet. Nee, dat denk ik niet. Ik dacht niet. Nee? Het is de behoefte om alle dingen alle dagen los te doen. Maar je zei net van, hij moest vaker los weer. Ja, maar kijk, zeker dit is man zijn de kappers. Ik zie die concurrentie bij de poststal. Is het zondags los en in de week los, s'avonds is het los. Dus, oké. En het valt hier allemaal om, bij de poststal ook uiteraard. Het is allemaal vrijwilligerswerk, hè? Ja.
En kom op een stelletje, op een klein koppeltje. Ja. Heb je zelf een vrijdagsmorgen is altijd hetzelfde koppeltje waar die vrijwilligerswerk doet. Ja. Ja, ben vrijwillig, maar je zit ze vast aan nu. Ja, kijk, wat gaat er goed van nu van jou? Die doen het wel. Maar het is toch hartstikke leuk? Ja, dat zeker. We doen het met elkaar. Ja, ik doe het nu, hè? Daarom doen we het ik ook. Ik kom er anderen op. Ja, we doen het met elkaar. Ja. Ja, we doen het ook samen. Ja. Zo is het. Ja, het is wel een altijd hetzelfde koppeltje, hè? Dus, ja. Ja, ja, mis. Het was de oorvraag op de zon. Ja, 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 de soos, waar is de soos dan? Waar wordt die om? Parochius. In Parochius? Ja. Maar dat valt onder de en dit is de buurtkamer, dus deze is. Dat is veel. Dit is ook weer vrijwilligers. Dit is wel allemaal terug op vrijwilligers. Ja, dus ja, nee, nee, maar je hebt dus ook nog en een dorpshuiskamer en kappers en een parochius. Nee, ja, hoe laat parochius. En allemaal nog een eigen huis. Ook nog. Ja, maar dat hebben we net over gehad. Dat wordt, je krijgt straks allemaal dorpsdeelhuizen hier zo. Dat ja. Is, Wie heeft hier de jassenbank? Ja. Oh, de hele spullen op trommel hier op. Nou, Timo, dat was hartstikke gezellig. Even lekker een koffie. Ik had gedacht dat de deur een soort van continu open was. Dat mensen hier naartoe konden wandelen om een krantje te lezen, een kopje koffie zitten. Maar dat is nog niet zo. Hè. Dat is even. Nou ja, hoor ik wel verband ook met de andere locaties en met gewenning wellicht en belangstelling. Ja, het is ook het is een groeimodel. Dat klinkt misschien weer wat afstandelijk, dus het moet inslijten. Ja. Heel duidelijk is het, wordt het niet een café. Dus het is niet de bedoeling dat dit een café wordt à la kappers. Hè. Dat is ook heel duidelijk, het is een functie voor oudere mensen die hier samen kunnen komen. En het is zoeken nu naar van, ja, waar is nu echt de belangstelling en wat willen mensen hier samen gaan doen. Ook in relatie tot wat u net al aangaf, van kappers, de pastorie, potstal, dus dat moet heel erg goed met elkaar gaan optrekken. Nou, daar zoek ik Cultuurhuis voor. Stichting Cultuurhuis, daar zit ook een programmaraad in. Dat klinkt allemaal wat, misschien nog wat afstandelijk, maar dat moet allemaal nog inslijten. Ja. En dat is eigenlijk ook de slag die Duurzaam Honos nu gaat maken. Dus we hebben heel veel kunnen investeren in, ik noem het altijd, in de hardware, dus in dingen die je vast kan pakken. En waar we nu naar moeten gaan kijken is vooral naar die tweede slag. En we zijn naar hoe gaan we dat ook met elkaar doen? Dus kom je aan die softwarekant, dus dat dingen erin gaan regelen en waar mensen ook gewoon dingen gaan oppakken om die dorpshuiskamer te gebruiken om te kijken van wat is dan de functie van kappers, de bibliotheek, van de school en van de potstal. Ik snap heel goed, ik loop al een tijdje mee, dat de dingen niet van vandaag op morgen gaan. Moet inderdaad even inslijten. Ja. En ik ken Honorst wel heel goed als een dorp waar als je de schouders eronder zet, dan kijken ze toch uiteindelijk allemaal dezelfde richting op. Dus ja, je hebt ook wel vertrouwen. Tenminste, ik heb wel vertrouwen in Timo. Jij ook, hè? Nee, ik absoluut. Dat gaat allemaal heel goed komen. En wat zeg maar. Steeds beter worden, is beter gezegd. Wat de kunst is vooral ook te kijken van we hebben een droom voor 2050. Ja. En mensen willen die droom van 2050 al nu hebben. Ja, en daar zit spanning op. Ja. Dus een aantal dingen hebben tijd nodig. Dan nog even slotvraag. Wat is er op de agenda van Duurzaam Honorst? Wat gaan we de komende weken, maanden, jaren meemaken? Nou, de drie speerpunten die we nu hebben is absoluut hier die ouderenhuisvesting voor elkaar krijgen. Ja. Hoge prioriteit, dus daar zijn we ook goed in gesprek met partijen, dus daar zijn we ook wel hoopvol in. Tweede is mobiliteit. Net al even genoemd, de dorpsdelenauto, maar het verdwijnen van de bus. Daar moeten we over nadenken, hoe gaan we dat oplossen, hoe gaan we dat inrichten. Dus dat is absoluut prioriteit. En de derde is het realiseren van die glasvezelverbindingen in het buitengebied van ook Honorst. Oké, dus er zijn eigenlijk toch voortzettingen van ingezette plannen. Ja. Er zijn geen hele verse nieuwe plannen nog waarvan jullie zeggen dat is nog eigenlijk amper besproken, maar dat gaan we toch op zijn minst onderzoeken. Het is ook goed om te landen. Dus we willen eerst dingen afronden. Dus we hebben een ambitie neergelegd, we hebben dingen laten zien, we hebben dingen in gang gezet. Het is ook de kunst om dat af te maken. En dat is wat onze belofte aan het dorp is. We maken eerst af wat we beloofd hebben en dan gaan we weer nieuwe dingen oppakken. Oké. Nou, erg bedankt. Het is in ieder geval, het zal niet aan jou liggen om de dingen voor te zetten. Dat heb ik al lang gezien. En de mensen zijn welwillend. Ik wens jullie heel veel succes bij jullie verdere gang. Niet alleen in Honorst, maar zelfs tot en met Hongarije aan toe. Dankjewel. En laat Honorst maar een prachtig voorbeeld zijn. Ook voor, laten we dichter bij huis blijven, dorpen in de streek. Heel graag. Want zelfs in de gemeente valt er op dit gebied nog heel wat te leren van Honorst. Iedereen is hier welkom. Absoluut. Bedankt. Graag gedaan.